Miss Seville magazine to me Cosmopolitan. New woman come after it. I was some people's friend. Oh, hello. Jesus, go follow you. Show that my dad again. Michel, I had pork or dash the papier at the shin. Come here, how? Go get fine, yachi. Wait, quite mad you. Gee, 3 passion. Oh, gaan je lachen dus koud. Dan is het moeilijk, ik kan het van. Gola says. Hello, Mrs. McPherson. I guess come and hire you today. Fine, thanks. I see you've got some magazines there. That's nice. Maybe I can get a borrow them for a wee read later on, eh? Do you fancy the new woman? Maybe you'd be better off with the people's friend. Sorry. That's fine, thanks. Just you come back for them later on. Thanks. Ja, man, I'm a heart. Dat is je. Na ik pullig mee. You find more in privacy as just a hold it in your kajetost. Konish tashit. Goji. Tjena frills as a harnar. Oh, gish. Well, a lot age by you who is gewoon ik kan de room. Så niet hij så nog. Stje as in a kielach. Tjara lach gelige fiske de dodest. Ik de moord. And you'll hear nach 2 beds down. En ik dacht de stuur just the that thing. Dat in je huge kayak. Ik is de gast dat dan goed dat alles in de kast. Tje. Krakro sakker te støyastje. Oh, nach is du heen de hakkast. Dan ga je nou dat het katten de lep is gaan nou dat katten de kan niet. Maar dan was ik zit meer in de huige fit. Wie mag het dat is gewoon door die Nigel Mansell heen. Hij kan het kost dacht is kan je. Heb ik het je. Het staat. Konish je niet aan ashin. Het kan heen, ja, goed. Ja, maar je doet. Stje karer, stje kafakala show. Oh, nou goed, ik zit er. Ja, je doet te lachen, Bixie. Cancer. Ga nee, het staat. Ja, zo mag hij wel even. Je goed, ik ga duidelijk geschut. Bo, leg het er door. Dan heb je me geschut, daar, ja. Gaat er niet of gaat er niet op het door.